Nou Monique, Ja. wat zie je er prachtig uit. Raffen, de wilde beesten, kom uit je zwembad. Rest op bouwen. En nou ja, qua beweging zijn we ook een beetje Ik zit hier in het brouwerslokaal in Groede, of eigenlijk moet ik zeggen in De Groe. En in een brouwerslokaal wordt er natuurlijk een biertje gedronken. Hier zitten mensen ook gezellig te eten. Je zult misschien ook op de achtergrond wat geroezemoes horen. Dat is de gezelligheid van het brouwerslokaal in Groede. Mijn gesprekspartner op dit moment is Erik Nas. Erik, welkom. Dank je Frans. Leuk dat ik bij jou thuis mag komen, hè, in het Frans Brouwerlokaal. In het brouwerslokaal. Het is inderdaad misschien een thuiswedstrijd, klopt. Ja. Maar Erik, even serieus. Ja, Nee, sorry. Bezoeker, knecht, molenaar, opleider van molenaars. Dat is jouw carrière even kort samengevat? Ja, zo'n 15 jaar geleden ben ik in Zeeuws-Vlaanderen komen wonen. In het prachtige gehucht Turkije. En ik ben toen bij de molen terechtgekomen. Contact gezocht met de molenaar, die ook een begenadigd kunstenaar is. En toen ben ik op de molen begonnen als knecht. En ja, een opleiding gevolgd tot molenaar in Nederland en in België. En eigenlijk ja, had Ton er een hekel aan dat ik zei dat ik de knecht was. Maar je hebt één molenaar en knecht. En een knecht. Ja. En het lijkt een sprookje. Hè? Er Ja. was dus een molenaarsknecht. Hè? Voilà. En Ton die heeft vorig jaar afscheid genomen. Ja, Ton Koops voor de Ton duidelijkheid. Koops, ja. En sindsdien ja, ben ik de molenaar in En IJsendijk. IJsdijken. Ik ben nog een jaar lang officieel molenaar. Ja, Maar- ik mag me de gelukkige molenaar Maar noemen. ik kwam recent op de molen en je hebt op dit moment ook leerling, de molenaarsleerlingen Ja. gehad. Op de molen loopt nu Sjaak Visser uit Biervliet in opleiding tot molenaar. En 2 weken geleden zijn er 2 molenaars die in de IJsendijk op de Witte Juffer stage hebben gelopen, geslaagd voor een Belgisch diploma. Kan- Nou, dat ze zouden slagen, dat was logisch, want het waren Sjaak en Jurgen Leijbaard. En die weten meer van molens dan dat ik weet. Ja. Maar kan ik zeggen dat het goed gaat met de molens in Zeeuws-Vlaanderen? Ja. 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 Ze zijn allemaal bemenst, ze draaien regelmatig. Niet alle molens malen helaas. Nee, ze malen niet allemaal. Jij Ja. maalt wel. Ja, ik maal spelt en tarwe. En daar wordt volkorenmeel van gemaakt, zo komt het van tussen de stenen. En ik zeef het ook tot bloem. Ja. Nou, dan moet je me eens vertellen. Tarwe is duidelijk. We zien het op het land groeien. Dat is tarwe. Spelt. Spelt is ook een graansoort, die is een beetje in de vergetelheid geraakt. Want spelt heeft per aar minder opbrengst, dus daardoor niet interessant voor de landbouw. Spelt heeft ook een extra schil, dus het heeft een extra bewerking nodig. En daardoor meer kosten, dus een tweede reden waardoor het niet interessant is voor de landbouw. Ja. In de vergetelheid geraakt. En nu weer helemaal aan een revival bezig. Ja, want als je spelt maalt, dan moet het ook uit de regio komen, neem ik aan. Ja. De tarwe die ik maal komt uit Kamperland. En de de spelt overkant, komt ja. uit Wallonië. Ah, kijk, Ja. uit de Walen zelfs. Ja, ja. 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 Je maalt, je verkoopt ook Ja. op de molen. Op de molen, als de molen draait, is die open. En dan zijn er bezoekers welkom. Afgelopen jaar ruim 1500 bezoekers gehad. En alle bezoekers kopen iets? Nee, helaas. nee. Niet alle bezoekers kopen iets. Maar ik vind dat als je de molen bezoekt, moet er wel meel te koop zijn. Ja. Ja. En ja, ik heb, dat vergeten te vertellen, een molenaarsmix. Omdat ik spelt maal en tarwe. Als ik stop met spelt malen, dan gaat de tarwe in. Maar het eerste stukje wat nog tussen de stenen zit, ja, daar weet ik niet wat het is. En dat noem ik molenaarsmix. En ja, dat is perfect geschikt voor pannenkoeken. Dus eigenlijk is het afval voor de pannenkoeken. Ja, het is geen afval, maar het is een spelt met tarwe vermengd. Ja. In een verhouding die ik niet weet. Beetje onbestendig Ja. meel. Ja, molenaarsmix. Vandaar voor de ja. pannenkoeken.
Is er ook veel smaakverschil? Spelt, als je daar een appeltaart mee maakt en je gebruikt bruine suiker, krijg je iets speculaasachtigs. Oké. Ja, dus voor de Sinterklaastijd appeltaart van Spelt. Spelt. Ja. Het gaat goed met de molens, het gaat goed met de Witte Juffer. Je maalt wekelijks, je krijgt bezoekers, maar toch zijn er een paar aandachtspuntjes. Ja, klopt. De kap is lek. Er liggen soms meer scaliën, dat zijn houten dakpannen, houten leidjes. Er liggen meer scaliën in het gras dan op de kap. En de romp, ja, de molen heet de Witte Juffer, maar hij is wat groen aan het worden. Zij is wat groen aan het worden. Ik heb het gezien, in het verleden is dat ook eens geweest Ja. en nu is hij weer bijna de groene Juffer aan het worden. Ja. Maar wat dat betreft is er goed nieuws. Vorig jaar is er 209.000 euro provinciale subsidie toegezegd. Er is door de gemeente inmiddels een offertes opgevraagd bij diverse molenmakers. Er is een molenmaker die in 2017 tijd heeft. Dus in principe is 2027, sorry. Ja. 2027 heeft hij tijd. Dus de aanbesteding is in principe rond. Ja. De gemeente is de offerte in detail aan het uitwerken. Dan zou het moeten gaan gebeuren. En wat wel de bedoeling is van de gemeente om meer schade door het lekkende dak te voorkomen, wordt er een noodvoorziening getroffen. Een Nooddak, ja, een zeil erover even op een zeil, beetje ja. deftige manier dat het er niet afwaait. Ja. Het is niet zo dat de molen stil moet, dat hij... Nee. Hij is gewoon in goede conditie om te draaien. De molen draait goed, maar om een molen goed te laten draaien heb je wieken nodig, duidelijk, maar ook zeilen voor op de wieken. Ja, en daar was ook iets mee. Ja, als er weinig wind is en je wil toch echt malen, dan heb je kracht nodig, heb je zeilen nodig. Nou, vorig jaar heeft de openbare basisschool Schuttershoek uit IJsendijken een sponsorloop gehouden. De kindjes hebben de benen onder het lijfje vandaan gerend en ze hebben bijna 1200 euro gedoneerd aan de molen. Nou, ik heb een cheque mogen ontvangen. En ja, ik denk dat restauratie kinderen niet veel zegt. Dus ik heb toen gezegd, daar worden nieuwe zeilen voor gekocht. Ja. Niet helemaal wetende dat nieuwe zeilen, ja, inmiddels denk ik al 5.500 euro kosten. Per zeil of? Nee, in totaal. In totaal, 4 in zeilen. totaal, 4 zeilen. Ja. Dus ik kwam wat tekort. En toen dacht ik van ja, dan ga ik een crowdfunding beginnen. Ja. Nou, crowdfunding loopt aardig, mailverkoop loopt aardig. En inmiddels is er 4.023 euro in kas. Dus mensen die nu zitten te kijken en die willen Die nog moeten wat, de portemonnee trekken en allemaal en massaal naar de molen komen en de collectebus volstorten. En Per bank mag ook. Het is gewoon een kwestie van, ik kom naar de molen, ik kijk eens rond, koop een zakje meel en ik steek nog een paar extra euro's in het. Bezoekers altijd hartstikke welkom. Ja. Ja hoor. Het is niet zo dat er een groot rekeningnummer geopend is? Of, Ik heb een crowdfundings-app, maar misschien dat Omroep Zeeuws-Vlaanderen het linkje kan zetten onder dit filmpje. Oké, nou... En anders zie ik de mensen graag op de molen. Daar gaan wij voor zorgen dat er een linkje komt, maar leuker nog dat de mensen persoonlijk even langskomen. Dat ze op de molen een bezoekje komen brengen en dan storten. De molen gebruik je niet alleen om te malen, er zijn ook wel eens andere activiteiten op de molen. Ton zei altijd, de molen is niet van mij, de molen is van de gemeenschap. Nou, en dat vond ik mooi. Ja. En die gedachte die wil ik vasthouden. Die molen is niet van mij. Ik ben toevallig de gelukkige die zich molenaar mag noemen. Maar die molen is van de gemeenschap, van het dorp. En als er iets is in het dorp, dan is die molen daar ook voor. Er zijn verhaalvertellingen. Jij met het museum doet er wel eens een rondleiding. Dus ja. En de folkloristische dag natuurlijk. Folkloristische dag. Baloise-ronde die in IJsendijken de proloog heeft. Dat moet je even uitleggen. Baloise Ladiesronde is een wielertour. En die start dit jaar in IJsendijken op 16 juli, denk ik.
De woensdag voor de folkloristische dag. Ik heb er nog nooit van gehoord, het is een klassieker. Ik denk het. Ja. Ja. Een Nederlandse klassieker. Belgische, denk ik. Belgische, oké. Vorig jaar is die in Hulst gestart. Ja, oké. Dus de molen die heeft ook allerlei activiteiten. Ja. Komen mensen iets doen op de molen. De molen is open als er iets te doen is in het dorp. Dus ik kan wel zeggen, het gaat goed met de molen, behalve de zeilen Behalve de zeilen en ja, er is achterstallig onderhoud. en achterstallig onderhoud. Erik, wil jij nog iets vertellen wat nu niet aan de orde is geweest? Nee, Nee? molentechnisch is denk ik alles wel aan de orde Ja, geweest. ja. Ja. Dan rest mij nog om het brouwerslokaal te bedanken voor de goede ontvangst. En tot de volgende keer. Dank u wel voor het kijken.